Ja. Oh. Zo groot. Dit is een piepschuim. Poppetjes plastic. Mooi om te zien. Ja. Mag het een klappen? Christel. Mag het een klappen? Kun je niet klappen? Nou. Heb je mond al leeg, jongen? Echt waar. Een beetje in één keer door. Jeumig. Kan goed eten hoor. Hap zo. Zo. Bam. Bam. Zo'n grote jongen. Bam! Bam. Bam. Ja, auw, ja. Auw, ja. Bam. Dat is de volgende tutu. Hoe doe jij altijd wat erbij? Nou, dat lekker of niet? Ik vind dat veel doen. Kasper. Bam. Ja, inderdaad. Bam. Wat ben jij goed aan het eten, zeg. Bam. Bam. Bam.